ABAP-voorzitter Ronnie Brunswijk zegt dat zijn partij mee zal moeten gaan met het besluit van de meerderheid in de kwestie van de aanpassing van de kiesregeling. De politicus sprak journalisten gisteren voordat hij de vergadering van de Raad van Ministers opende. Brunswijk stelt wel voorstander te blijven van het districtenstelsel, omdat dit het achterland het best vertegenwoordigt. Ik heb gezegd, de ABAP gaat voor districtenstelsel. Maar als de meerderheid in het parlement straks bepaalt dat de kiesstelsel landelijk is, dan heb je geen andere keus. Ja? En wij blijven die mensen zeggen dat wij districtenstelsel, daar achter staan wij altijd. Ja? Precies als hoe het jaren was toen de NPS alle 10 zetels winnen in het binnenland, was er geen probleem. Toen de NDP ook begon te winnen, 70% van het binnenland, was het ook goed. Maar nu men ziet dat ABAP dat gaat overnemen, niemand wil het meer accepteren. Brunswijk geeft verder aan dat hij als leider van de gele partij altijd erop zal staan dat alles dat conform de grondwet goedgekeurd is, zijn ondersteuning zal genieten. Al ben ik niet zo happy mee, maar ik heb al gezegd, districtenstelsel, als het in het parlement wordt goedgekeurd, 34 stemmen, dan heb je geen keuze, dan gaan we daaraan. Maar ik werk districtenstelsel, heb ik wel mijn huiswerk gemaakt. One foot zetel, zo dat ook gesteld is, heb ik mijn huiswerk daarvoor gemaakt. Landelijk evenredigheid heb ik ook mijn huiswerk al gemaakt. Brunswijk zegt dat de ABAP onder protest zal stemmen voor een andere kiesregeling.